Snij weer droog. Vorige maand die. Nou, het kalt de hele tijd terug. En wat doe je hem hier dan? Ja, koffie zetten, snerten en de keuken niepen. Nou, dan de zaak schepen natuurlijk. En de meest moet bij moeten. We hebben nog een map, die kun je nou die scrollen. Een belevenis naar Baptiste, zeg maar. Ja. Nou, dat is Gaastes. Nooit van gehoord. Je hebt ooit toch, het gaat zo'n toeristische trekpleister door de Zoer? Nee, nooit een keer. Ja, ja ze komen gewoon bij België minder. Ik snap het net, maar vooruit. Maar nee? Als ik in België werd, zou ik had ik in Wiesberg te beginnen. Wat toch? Het is wel wat oors. Ja. Het is oorzeer dat je net en als je gewoon een normale winter hebt, dan is het stil. Na een prachtige wandeling over het ijs en na door het ijs te zijn gezakt, hebben we ons opgewarmd in dit gezellige dorpshuis. Bedankt voor het heerlijke kopje koffie en het Hollandse patatje. En natuurlijk de warme ontvangst. Ja, een kilometer draaien. De beste, een dikke jaar draai ik het hier onder huis. Dat is een beetje ontoffelst. En dan best er alleen nog maar. Ja, dan moest ik wel weer om. Ja, dus er komt nog een draaien bij. Dat is wel zo is. En dan stiert het warme spul in de dwarshoes klaar. Ja, als ik het van tevoren neem, maar onderuit wat net, maar ik bedoel, ja. Ze kunnen het dit te plak zitten. Maar